Scharrelvlees populairder dan ooit in Zeeland. Het is vrijdag 26 maart. Dit is Zeeland Nu. Weten waar het vlees vandaan komt steeds belangrijker? Niet alleen restaurants profiteren van een Michelinster. En deze Zeeuw mag weer naar een voetbalstadion. Goedenavond. Weten waar je biefstuk of gehakt vandaan komt wordt steeds belangrijker. En dat merken de Zeeuwse boeren en landwinkels. Want ondanks dat er een groot deel van het jaar niet kon worden geleverd aan de horeca, nam de verkoop aan particulieren enorm toe. Sinds maart vorig jaar, toen met die hamsterweken, toen was het echt enorm wat de mensen kwamen halen. Maar dat is toch wel in stand gebleven. En in onze winkel is het meer dan 60% plus. En die andere boerderijwinkels is het ook plus. Gemiddeld zitten we rond de 50% meer omzet. De vleeseter weet sinds corona vaker de weg te vinden naar de landwinkels en de scharrelslagers. Dat ziet ook dierenwelzijnsorganisatie Wakker Dier. Voor mensen een belangrijke reden om zo'n stap te zetten is bijvoorbeeld als ze echt een gevoel hebben van ik weet waar het vandaan komt. Dus dat is ook weer die korte keten en het feit dat het is vaak verkoop aan huis. Hè? Dus je ziet de boer, je ziet de koeien zelf. Dat geeft veel vertrouwen. Ja, jij kwam eens kijken. Ja. Een gedeelte van de Herfordkoeien van de familie De Kok uit Leeuwendorp scharrelt jaar rond aan de randen van het Veerse Meer. Ook wanneer het koud is. Ja, wij willen alles op natuurlijke wijze, zo kort mogelijk bij de natuur houden. Waarom? Ja, omdat dat bij ons past. We willen de natuur zoals dat vroeger was in stand houden. In Sint-Abtskerke staan de Angusrunderen in de winter wel binnen, maar voor de rest van het jaar gaan ze de omliggende natuurgebieden in. Ze kunnen sober en het natuurgebied qua voeding is toch, dat past deze goed. Je hebt weinig nodig. Het is verleidelijk om de link te leggen tussen corona en het kopen van scharrelvlees. Maar Wakker Dier is daar niet zeker van. Uit marktonderzoek zien we vooral eigenlijk dat mensen hierdoor bewuster van zijn geworden. Van hoeveel vlees ze eten en gewoon echt letterlijk de hoeveelheid. De beweging naar echt beter vlees vanwege corona zie ik nog niet helemaal terug in de cijfers. Maar dat betekent natuurlijk niet dat dat mogelijk bij heel veel individuen gewoon aan de hand is. Ja. Toch verwachten de boeren dat ook na corona hun vlees meer in trek zal zijn. De mensen zijn wel bewuster geworden van waar dat eten vandaan komt, over het algemeen. En dat zal ook blijven, denk je? Ja, voor een bepaalde categorieën blijft het wel. Nou, ik hoor wel mensen die vlees halen die zeggen ik wil geen ander vlees meer. Dus het zal zich wel wat stabiliseren, denk ik, de groei. Het zal wel weer wat afnemen, maar ik denk dat het er toch ook wel in zal blijven. De laatste 2 jaar eten we met z'n allen meer vlees dan ooit. En ook al zouden we af willen van dieronvriendelijke massaproductie, zal scharrelvlees nooit die behoefte kunnen vullen. Dus moeten we kiezen volgens Wakker Dier. Een van de redenen dat het vlees nu zo goedkoop is omdat we al die dieren bij elkaar in een kleine situatie houden. Dat we ze eigenlijk zo efficiënt hebben gekregen dat ze met relatief minder voer uit kunnen en dus kunnen groeien. Dus op het moment dat je dat niet meer wil, dan kom je er niet onderuit dan dat je minder dieren moet gaan houden. Rijmerswaal steekt al dagenlang boven andere Zeeuwse gemeenten uit in het gemiddeld aantal coronabesmettingen. Relatief gezien staat Rijmerswaal zelfs bovenaan de lijst in Nederland. In de gemeente zijn verschillende coronaclusters. Volgens de GGD is niet duidelijk waarom de cijfers zo hoog zijn, maar in Kruining hebben mensen wel een vermoeden waarom het aantal besmettingen zo hoog is. Zie je dat het iets minder is. Dat mensen minder mondkapjes dragen, zie ik echt heel weinig. En afstand houden, het zijn bijna basisregels. Je ziet het in winkels, je ziet het ook op straat. Hè. Als mensen zeg maar, aankomen lopen met 3 naast elkaar of 2 naast elkaar die dan echt niet opzij gaan. Dus dat betekent dat dan de afstand korter wordt en het gevaar ook toeneemt. Nog voor de invoering heeft de gemeente Veren de nieuwe parkeerregels aangepast. Kosten voor jaarkaarten worden verlaagd en de bordjes die bij de entree van Zoutelanden hangen worden weggehaald of afgeplakt. Het college zwicht daarmee voor kritiek van inwoners en ondernemers die eerder deze maand een petitie tegen het parkeerbeleid startten. De petitie werd duizenden keren ondertekend. Statenleden willen, zodra het project Waterdune klaar is, een evaluatie met provincie, waterschap en commerciële partijen. Dit naar aanleiding van de vertragingen en kostenoverschrijdingen van het project. Wanneer het natuurgebied klaar is nog steeds niet duidelijk. In eerste instantie zou het project al in 2015 klaar moeten zijn.
In een commissievergadering vandaag kwam ook de getijdenduiker aan bod. Daarin zouden volgens het rapport nog veel fouten zitten. Maar vragen over wie er opdraait voor de financiële gevolgen wil gedeputeerde Pijplink alleen in een besloten en vertrouwelijke vergadering beantwoorden. De neuzen in Terneuzen staan er. Van tevoren was er veel ophef over het kunstwerk. En nu de neuzen er zijn, staan nog steeds niet alle neuzen dezelfde kant op. Ja, ik vind het wel leuk. Aan de andere kant, ja, zonde van het geld. Het is vrij veel beton hier, dus dit fleurt het plein dan op. Om heel eerlijk te zijn vind ik er vrij weinig aan. Ik vind het niet zo mooi en het verpest het uitzicht een beetje voor het water. En nee, de kleuren vind ik ook niet echt passend. Hartstikke leuk. Het fleurt de boel op, lekkere vrolijke kleuren. Dus ja, ik ben positief gestemd over de neuzen. Onorigineel en ze hadden het geld veel beter kunnen gebruiken voor bijvoorbeeld om jongeren te ondersteunen in coronatijd bijvoorbeeld. Wat u betreft is het wel het neusje van de zalm hier, dit kunstwerk. Zo zou je het kunnen zeggen, ja, inderdaad. Ja hoor. De misschien wel fanatiekste Zeeuwse Oranje-fan mag eindelijk weer naar het stadion. Jan Baart uit Goes is morgen een van de 5000 supporters bij Nederland-Letland. Eigenlijk super blij, want de laatste wedstrijd die ik gezien heb in het stadion is in november 2019. Dus er zit een hele zwarte oranje periode tussen natuurlijk. De wedstrijd wordt door Field Lab gebruikt als corona-test-event. De 70-jarige Goesenaar doet daar graag aan mee. Ja, natuurlijk is het heel bijzonder en we krijgen een klein beetje hoop dat we op het EK misschien ook naar binnen kunnen. Maar na de wedstrijd vanuit Amsterdam meteen weer terug naar Goes gaat vanwege de avondklok helaas niet lukken. Nou, we slapen gewoon in Amsterdam in een hotel. Het is niet anders. En kijken of we het daar nog een beetje gezellig kunnen maken na de wedstrijd. En dan zou het fijn zijn als Oranje dit keer wel wint. De belangstelling voor het aanleggen van voedselbossen in Zeeland is groot. Het provinciebestuur peilde of er initiatieven zijn om op een grootschalige manier een voedselbos te starten. En daar werd zo'n 60 keer op gereageerd. En nu wordt er gekeken of er een subsidieregeling voor kan komen. Maar volgens Lieke Vierhout hoeft het allemaal niet zo grootschalig. Want het kan gewoon in je eigen tuin. Als je het Lieke vraagt, heb je geen 5 hectare grond nodig om een eigen voedselbosje te creëren. Het kan gewoon in je eigen achtertuintje van een paar vierkante meter. Een hommel, hij wil eruit. Het gaat allemaal om biodiversiteit. Genoeg verschillende soorten planten in je tuin, zodat de natuur als het ware in balans is. Lieke heeft een eigen bedrijfje waarmee ze tuinadvies geeft. Je gebruikt eigenlijk minimaal, als je een wat kleinere tuin hebt, gewoon 5 lagen. En dat klinkt heel veel, maar dat valt eigenlijk best wel mee. Want je hebt gewoon een fruitboom of een notenboom, kan ook. En dat is dan je hoogste punt, dat noemen ze dan de kruinlaag. En daaronder zet je iets van framboos, bramen. Ik heb hier bijvoorbeeld aardbei staan, dat is een hele goede bodembedekker. Straks komt hier ook nog een courgette. Hier heb ik ook knoflook gezet, dat is voor de slakjes. Slakjes houden er niet van. En zo heeft elke plant zijn eigen kenmerken en stoot het bepaalde dieren af of trekt het ze juist aan. Want zeker insecten heb je nodig in je voedselbostuin. Je kunt het ze zo aangenaam mogelijk maken door huisjes te creëren. Maar misschien is het nog wel belangrijker om niet te netjes te zijn. Onkruid laat je staan, want elke plant heeft een eigen functie. En snoeiafval gooi je gewoon op de grond. Dat wordt gewoon weer opgegeten door de beestjes en dat is weer voeding voor de bodem. Ja, het moet gewoon eigenlijk wel nu gebeuren, want het grondwater is echt een probleem. Het kan niet meer weg, niet meer de grond in, dan krijg je verzakkingen. Maar is het niet een beetje naïef om te denken dat we er allemaal met een voedselbos in onze tuin dat kunnen verhelpen? Ik weet wel dat al die tegels echt niet helpen, want het verstikt echt je bodem. Iedereen kan er iets mee doen, al haal je maar 2 vierkante meter tegels uit je tuin, dan help je al mee om die bodem te verbeteren. Verder mogen we de tuin wel een klein beetje organiseren. Ruimte voor een moestuinbak is er zeker. Maar volgens Lieke moeten we niet te veel spitten, wieden of opruimen. De natuur die doet het al zelf. En wij willen dat veel te veel beheersen. En ik denk dat we dat los moeten laten. En met de natuur samen moeten leven.
Maandag is de dag waar menig restaurant al een tijdje reikhalzend naar uitkijkt. De uitreiking van de Michelinsterren. Behalve een waardering voor de keuken is een Michelinster ook van grote waarde voor de omgeving, weten ze in Cadzand. Voor een restaurant dat op hoog niveau wil koken is de waarde van een Michelinster groot. 11 Michelinsterren heeft Zeeland. Puc in Cadzand, waar Circo Bakker chef-kok is, heeft er 2. Michelin is toch wel gewoon een van de belangrijkste gidsen, nog altijd. En ja, dat is gewoon een beloning voor het team. En het zorgt ook wel weer voor extra bekendheid en aantrekkingskracht. Restaurants kunnen dus profiteren van een Michelinster. Maar hoe zit het met de omgeving? Kan een toprestaurant ondernemers uit de buurt ook iets opleveren? In Cadzand denken ze van wel. Die sterrenzaken die gebruiken we in zover in de marketing dat wij ervoor zorgen dat alles wat je eigenlijk in Cadzand ziet, dat fotogeniek moet zijn. Mensen die onze restaurants bezoeken, zijn gewoon mensen die van lekker leven houden. En die houden gewoon voor kwaliteit en die besteden ook ietsjes meer. Dus ik denk wel dat de streek er zeker aan mee kan profiteren. Dat trekt mensen aan, gewone mensen, zoals jij en ik, maar ook beroemdheden die daar weer foto's van op Instagram zetten. En die mensen hebben soms wel bijna 1 miljoen volgers. Nou ja, dan wil je niet weten wat voor effect dat heeft. Die zeggen van, joh, ik ben een avondje uit eten geweest in Cadzand. Cadzand heeft Air Republic, dat 1 ster heeft, en Puc met 2 sterren. Het dorp wil zich nog meer ontwikkelen op culinair gebied. Ja, ik zou wel graag willen dat Cadzand echt wel een food destination wordt. En dat betekent dus dat mensen die in de wereld van eten en drinken houden, dat ze ooit in hun leven Cadzand bezoeken. En dan ook gewoon weer binnen alle lagen zeg maar, lekker genieten van lekker eten en drinken en lokale producten. Komende maandag worden de nieuwe Michelinsterren bekendgemaakt. Niet met een groot feest, maar online. De vraag is welke Zeeuwse kanshebbers er dit jaar zijn. Maar ja, weet je, ik ga ook niet te veel speculeren. Ja, Michelin die oordeelt ja. Nou ja, het kan wel gaan leven op een of andere manier. Maar daarom denk ik ook gewoon dat je dicht bij jezelf moet blijven. En gewoon koken voor je gasten. En doen wat je zelf lekker en mooi vindt. En zorgen dat je zaak gewoon lekker vol zit. En dan komt de rest vanzelf wel. Maandag aan het begin van de middag weten we of Zeeland een nieuwe sterrenzaak rijker is. Het begon zonnig, maar de bewolking kreeg langzaamaan de overhand. En dat is een voorbode voor vanavond, wanneer er een paar buien overtrekken. En dan heb je natte neuzen. En dat natte weer houdt zeker de rest van de nacht en morgenochtend aan. Met mogelijk ook onweer of hagel. Later op de dag wel opklaringen en zondag grotendeels droog. En dan ook alvast een tipje van de sluier voor volgende week. Want dan is het dinsdag mogelijk 20 graden. Maar dat dus volgende week. Voor nu alvast een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.